vandaag van 85. Qua woonoppervlakte in Europa is het zelfs nog lager, is 75, dus wij wonen er eraan. Maar dat wil zeggen dat je binnen die 85 vierkante meter gewoon u moet richten op het gebruiken van uw woonoppervlakte om te slapen, te eten en dergelijke. Maar dat alle andere activiteiten zoveel mogelijk moeten gebeuren op gemeenschappelijke terreinen die voorzien. En alle dagen kwamen gepensioneerde mensen met een hondje rondwandelen en die gaven mij over mijn voeten. Ons belastingsgeld gaat hier naartoe, meneer. Wat zijn jullie aan het doen? Het is... Of je hebt het gedeelte zeg maar, dat je dus, het is isolerend hè, en het is voor de warmte in de stad is het goed, maar je hebt eigenlijk het belangrijkste vind ik, en daar kijken we altijd naar, het sociale aspect, dus maatschappelijk. Het verbindt. Ja. Hè? Dus een park zeg maar, heeft een punt A en een punt B. De maximale buffercapaciteit, maar een groendak in verzadigde toestand, dat geeft één op één door. Je moet lachen Dus je moet nog altijd je dimensies hebben van afvoeren, of je komt op dat moment volledig in het probleem. Ja.